Hey guys, welcome back to my channel. Shit. Ja. Taki. Wat zeg ik altijd in mijn video's? Zo, wat zegt ze altijd in de video's? Hey, weten Sissi niet Spong, zomaar, hoe gaat boy. het? Vandaag zijn we hier op Parabello. Jullie zijn niet En ik echte ben met supporters. Doudou. What? En ja, we zijn met Jean-Pierre en natuurlijk met je boy Oos. Ja, en we natuurlijk heb je daar zo de video Sissispong. Oké, daar heb je het. Oké, ja, nu, wat gaan we doen mensen? We gaan shooten. Een shoot. That's what it's about. Ervoor zorgen dat jij geen vlogger wordt. En nu ben ik een vlogger. Ja mensen, dit is mijn debuut. Dat kan je aan mijn page checken. Ik heb het nog niet gemaakt, maar het komt binnenkort. Maar ik kan alvast gewoon moeten checken. Ik heb zoveel hoop dat het like online Shit. Ja, de eerste journalist heeft zijn werk verloren. Dus nu heb ik overgenomen. 3 kwarten. Hey record. Card full. Dit is Doeren. Focus maar. Hoezo is je kaart goed? Card full. Verschrikkelijk mooi weer in Suriname. Hey, we gaan Suriname promoten. Ja man. Kom naar Suriname, kom naar Parabello. Ik ga een beetje meer in de zon zodat jullie me beter kunnen zien. Wat die blakken. Hoe heet je weer? Duren. Hoe Duren? Duren. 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 Ja, Duren. Ik ben nu hier in de bush met Duren. En hij is mijn fotograaf van vandaag. Dus, oh kijk, zo gaat het. Oh, beide kanten kan je heen. Kan links, rechts gaan. De ding is, we weten niet hoe we terugkomen. Dus die kant of die kant? Laten we even deze kant proberen. Is goed. Nu gaan we hier. Oh, even kijken. Oei. Oei, pas op. Is gelater. Ik kan niet zo'n goede oplossing. Het had geregend, dus het is een beetje glad. Maar Hier proberen. Kan je daar is staan? goed. Ja, ik ga nu daar staan. Dan gaan we shooten, ja? Tot zo. Good luck. Let it be known. Was not my decision. Kijk hoe stijl het is, mooi. Hij gaat lukken, dus je moet al die trapjes zo lopen. Oh ja, de trapjes, laat me hier lopen. Opstaan en zo. Als ik val, dan weten jullie. Gaat lukken? Jawel. We zien wel. Je bent vloggen nu. Ja, Je bent echt extreem. Everything for the shot. you know. Het is gewoon geluk. Ik ben Sissi Spong, you know. Yes, we made it, we made it. Dit stukje hier lijkt op Bonaire, zo, die mangroven. Hey guys, welcome back to my channel. Dat was het toch? Ja man. Oké, daar je ook. gitaar. Nee, zomaar. Oh, even lastig doen, maar dat is jezelf. Weet je precies wat het is, toch? Oké. Zo. Nou, van door. Natuurlijk, jullie kunnen niet in mijn vlog zijn, dan zet ik het niet. Smakelijk eten. We zijn klaar. We gaan nu vertrekken. Maar we gaan vertrekken om mij. Eigenlijk wil ik nog zwemmen, maar die anderen zijn wel even gaan zwemmen. Maar ik heb Jean-Pierre had me verteld dat toen ik in die auto kwam dat er is casting vandaag voor een nieuwe Nederlandse Surinaamse film. En ik wil sowieso een casting gaan, vooral hoe ik volgende maand naar LA ga. En wie weet kan ik ook in deze film spelen, dus daarvoor ga ik. Ik wil echt. En het is tot 6 uur vandaag. Het was gisteren en vandaag. Dus ik zei, nou, breng me. Wil je naar voren rijden op die quad? Ja. Hey, ga niet laffie. Kijk, ik ga quad rijden.
eigenlijk is, maar... Het is gestart nu pas. Ze waren achtergebleven. Yes, Spong, you know. Dankjewel. Kijk, ik ben al hier bij de auditie. Bij mijn auditie hier bij de halen en ik kom bij weg. Ik heb mijn script al gehad hier zo. Nou, ik heb al een foto gemaakt net. Zo. What is your name? My name is Joseph. Oh, what are you doing? Well, I try to teach the youth people of Suriname Yeah. with wisdom. Oh. I was a school teacher with academic education, teaching something called general knowledge. Oh. But now I'm a big man, 69 years of age, but I still teach the whole world with the wisdom from the Almighty Oh, what? Father. Oh, And I'm serious? going to give you the wisdom. You have a boyfriend, right? No, I don't have. Okay. You have a girlfriend? No. Okay. No, it's not no. I just asked. No. What are you going to do? God guide, it be taken, God protect you when you Yeah. drive your car. Yeah. God protect you and everyone in your mental faculties and your thinking. Yeah. You think one way of life and that's positive. Also the success of your money, God protect you. Ask God for a long life. Your health, you and your love companions stick to each other and your health will you find all the days of your life. Blue and white is the heavens above. White is purification, the purity in life, and blue is harmonizing. Listen together. In your car. So you say you don't have a boyfriend, right? No, But you have a mama. of course. Good health and long life. My mama died in the year 2007. I have no mother. I'm sorry to hear that. No problem. That's live you may, die you must. But if you live a righteous life in the eyes of God, you will never die. You are a Christian. No, I'm a Nazarene. What are you? Nazarene. Like Christ, Jesus Christ of Nazareth. He was a Nazarene. I'm a Nazarene. Oh. Christ was born in Bethlehem. Are you trusting God? Of course. I trust in God and I follow the shepherd. I trust in God and I live the life of Christ. You can't live the life of God because no one knows who God is. Yeah. So we know who Christ is because he's flesh and blood and we can live the life like him. He said to us, he said, people, follow my way and you will have eternal life. It be taken, live and be like me and I'll go good. Amen. Okay? Praat goed. Banana. Banana. Hey. Ga weg. Je hebt me boos gemaakt en dan Zo maak ik je boos. Ik maak je niet boos. Hoe kan ik jou nou boos maken? Wel guys, het was... ik vond zelf net het goed is. Wacht even. Oh, je mond even. Wacht even, Anneke. Wacht even, ik moet even vloggen. Anders komt het in de background. We breken die auto niet. Nou, we breken die auto niet. Maar wat ik wil zeggen is... ik vond zelf niet dat het goed is gegaan, want ik was... dat ik is omgekeerd. Ja, ik was niet echt goed voorbereid, want ik was
naar Parabello toe. En als ik thuis ga, ben ik gaan douchen. Moest ik wachten op die auto en dan pas gaan. Dus dat is daar, 5:15 is het daar. En heb ik meteen mijn script gaan aangemeld en zo moest ik gelijk voorgaan. Want ze waren tot 6 uur daar. Dus ik zelf niet dat ik goed voorbereid was, heb ik het gewoon gedaan. Wanneer ik over 1,5 week hoor van je bent aangenomen, dan kom ik naar hier, kom ik het nog een maand. Ramon, dan ga ik iets film spelen. Het is een film die... Wacht even dan, ik praat aan het praten. Iedereen zit hoe gek je wordt, van deze verveeld dat gek. Dus daar kom ik volgende maand. Zie je, je broeia man, klap het. Slaat me niet zo. Je rijdt, kom je rijdt. Je krijgt een straks. Zo allemaal, bedankt voor het kijken. Like en abonneer. Sissispong. That's it.